Henk Dame, volgens mij heb je het maar druk, of niet? Ja, ik heb een hele drukke tijd achter de rug. En ook weer voor me. Ik heb natuurlijk een aantal singles achter elkaar uitgebracht en een album. Die het eigenlijk allemaal heel erg goed hebben gedaan. Het album heeft 34 weken in de album top 100 gestaan. Dat heb ik dus nog nooit voor elkaar gehad. Normaal was het 5, 6 weekjes en dan lag je weer uit die hitparades. Maar ik heb een single uitgebracht. Daarvoor was Laat Me Alleen, het liedje. En die heeft het eigenlijk zo goed gedaan. En dan zie je ook als je een goede single hebt dat ook het album weer meegetrokken wordt. En ja, dat is gewoon heel erg goed. Daar doe ik het eigenlijk voor. Ik zie wel eens in hitparades liedjes heel hoog staan. En dan worden ze in het land gezongen en dan kent niemand ze. En dan heb ik zoiets van, ja, je moet een hit hebben in het land dat alle mensen meezingen. En dat heb ik nu met het liedje Laat Me Alleen. Waar ik ook sta ik in Groningen, sta ik in Maastricht. Overal wordt het liedje meegezongen. En dan zie je ook, als het een echte hit is, dat het ook het album daardoor meer verkocht wordt. En ja, dat heb ik nu wel teruggezien. We zijn nu heel erg druk bezig met een concert aan te plannen. Dat wordt waarschijnlijk de laatste week van november. En ik wilde eerst Brabanthallen doen, maar dat gaat niet omdat daar een heel groot dancefeest is. Dus nu gaan we naar de Autotron in Rosmalen. En daar ga ik live met de band spelen met nog wat collega-artiesten. Maar daar kan ik nog niet helemaal alles over zeggen. Maar in ieder geval de laatste week van november die staat wel vast al. Ik kom uit Brabant en daar zit wel het grootste deel van mijn fans. Dus als ik de andere kant van Nederland zou doen, dan zou ik het ook niet vol krijgen. En dan moet je ook wel reëel in zijn natuurlijk. In Brabant heb ik een grote kans dat het wel vol zit. Dus dan moeten we voor Brabant gaan. En die fans uit het noorden komen, kunnen die daar dan ook in de buurt overnachten in Rosmalen? Ja, natuurlijk. Er liggen daar heel veel hotels rondom de buurt. En, dus gezellig komen zou ik zeggen. En wat drinken en lekker slapen daar in een hotel.